Zo, zijn we op. We zijn vanmorgen rond de 10 van 9, 9 uur. Dus tussen 8:15 en 9 uur zijn we vertrokken. Makkelijk, hè? En we zitten nu bijna in Mierlo. Misschien al helemaal, maar dan zitten we een beetje op de grens. We gaan vandaag naar de Strabergse Heide. We zijn wel een keer meer geweest, maar dat hebben we nooit gevind. Maar daar vonden we allebei echt wel zo fantastisch mooi. Dus daar gaan we vandaag gewoon weer naartoe. Je bent natuurlijk niet alleen, hè? Dat snap ik natuurlijk wel. Hè? John is er ook. Hi. Niet last van zijn benen. We hadden gefietst wat we allemaal gedaan hebben de laatste tijd. Dus we doen gewoon kalm aan. Dat is sowieso een 16, 17 km per uur, dat is een mooie snelheid. En we hoeven niet te jagen, we hoeven vanavond nergens toe. Ik moet alleen voor 9 uur thuis zijn. Of binnen, ergens. Dus, en daar binnen. Klopt gewoon in, dat wil niet. Dat was mijn eerste berg. Moet een beetje zachtjes praten. Ja, daar ben ik. Hoi. Hoi. We hebben er nu 24,3 kilometer op zitten. En nu begint de route. En die was 54 kilometer? 56 nog iets. 56 nog iets. Dus ja. Dit is, hier mogen eigenlijk geen auto's komen, zeg maar. Of alleen maar mensen die hier thuis horen. Nou, we hebben de hele dag niet zoveel auto's hier. Maar we zijn nu hier. Strabergse Heide. En ja. Even kijken of we iets kunnen maken. Zo. De zon schijnt. Het is een graad of lekker warm. Is goed te doen, trouwens. Nee, het is best fijn. Dus onze route gaat nou. Stiltegebied, wij gaan met de fiets. Nu dacht ik met de mond dicht. En dan komen ze hier gewoon met zijn herding bij. Echt waar. Hè? En dan ben ik zachtjes aan het praten. John. Ik heb met heel zachtjes aan het praten. Ik heb er geen idee over dit, hè. Maar we gaan dit gewoon melden. Ik schrijf daar een nummer op. 0376-81-2821. En dan kunnen we de verstoringen kunnen we dan melden. Dat ga ik zeker doen. Dat kan niet. Dat kan gewoon niet. We hebben even iets gegeten.
moet ook gebeuren. Dikke kop moet bijhouden. Een beetje drinken erbij. Dankjewel, hè. Hier hebben we heel even een stopje gehad. Een kleintje. John zit weer te Instagrammen. Dus, ja, helemaal wild met Instagram. Nee. Maar alleen daar kunnen we hem ook op vinden, hè. Instagram, hè. John Laurensen. YouTube overigens ook. Dus als je mij zat bent... En dat is vlug. Dat is al vlug. Je kunt altijd overschakelen naar John Laurensen. Je kunt ook gewoon zoeken naar die kerel met die knappe kop. Je kunt zoeken naar die kerel met die knappe kop, maar dan komt dat... Brad Pitt tegen. Dan kan ik goed mijn oude video's tegenkomen. dus, ja, John Laurensen. Met OU. Zonder W. Met een R, een E, een N. Een S, een E, een N. En een L ervoor. Dan ga je hem wel vinden. Maar we zitten eigenlijk hartstikke mooi hier, in de schaduw. Wie zou dat zeggen, hè? In de schaduw? Dat zei ik vorige week niet, hè? In de winter. Vorige week zei ik zon, en nu zeg ik schaduw. Ik zag net wel dat wij hier een insectengebied in reden. Daar ben ik niet zo van. Ik heb gewoon helemaal niks met insecten. Vind ik verschrikkelijk. Dus... ik hoop dat ze nog slapen, zeg maar. He? Of niet, John? Ik ben aan het vloggen. Oh, sorry. Excuus. Hij is aan het vloggen. Ik ben bang van wel.
een fijn stukje fietspad weer gebouwd. Handig. Ja. En kijk, daar hebben we een wilde hardloper. Je ziet hier ook veel op de straat, rechtse hei. Niet te dicht bij in de buurt komen. Die zijn gevaarlijk, ja. Mooi. Ja. Dat effect, daar had ik nou eenmaal op. Je bent toch best wel moeilijk scherp te stellen, volgens mij. Die kop. Ik moet er eigenlijk iets aan doen. Misschien moet ik mijn pet een keer afzetten. Nee, zet maar wel. We zijn even op de tussenstop. We gaan doen even een bakkie. Soms de koffie vergeten. Soms de koffie vergeten. Maar goed. We hebben nog drinken bij en alles veel, dus het komt best goed, John. Er zit echt niks in. Dat was tegen Gelder op aan, Pep. Of tegen Eindhoven aan. Dat weet ik niet. Ja, dit is echt heel mooi. Zo, hè? Oh. Hè? Rechts en dan gaan we dadelijk weer links af.
voor haar, de monumentaal station. De watermolen van Opwetter. In Nuenen.